Het is vandaag vrijdag en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe weekendvlog. Het is vrijdag 3 juli. Ik zou eigenlijk vandaag op het tatoeage gaan laten zetten met Rosa, maar ik ben best wel verkouden en moe en misselijk en zo. En met klachten mag je niet komen. Het zijn geen klachten van corona of zo, maar ja, je mag gewoon niet komen als je verkouden bent. En dat ben ik wel. Dus we hebben die afspraak verzet. Wat eigenlijk ook wel beter uitkomt, want Rosa en ik wisten echt nog niet wat we wilden zetten. Dus daar binnenkort meer over. Maar het is echt bloedverziekend heet en in mijn kamer ook en vooral 's nachts. Dus Milan en ik gaan zo meteen eventjes naar Action rijden om een ventilator te kopen. Want we waren woensdag. Ja, woensdag waren we bij mijn moeder en die had ook zo'n grote ventilator staan. Die kwam van de Action. Dus ja, wij gaan er ook eventjes voor kijken of die er nog is. En dat is gewoon een stuk lekkerder voor in mijn kamer. Ook gaan we vandaag eventjes naar Delft toe rijden. Want maandag begin ik met een nagelcursus. En dat zit in Delft, maar ik weet de weg niet. En ja, ik raak er altijd gewoon heel erg gestrest van als ik ergens heen moet. Terwijl ik niet weet waar ik heen moet, zeg maar. Want ik ben ook echt totaal niet bekend in Delft. Ik kom daar af en toe met iemand samen, maar ik ben er nog nooit in mijn eentje heen gereden. Dus die route gaan we ook eventjes rijden, zodat ik een beetje weet waar ik maandag heen moet. Want anders raak ik gewoon echt helemaal de stress. Dus dat is wat we vandaag gaan doen. En we gaan vandaag eventjes mijn kamer opruimen, want deze dozen moeten gewoon echt weg. Er zit letterlijk niks in. Het is alleen gewoon een kwestie van weggooien. En de rest is gewoon een kwestie van opruimen. Dus dat gaan we vandaag ook doen. En ik ga een klein beetje mijn haar, even die kleine babyhaartjes hier zo, naar achter borstelen. Want dit ziet er natuurlijk niet uit. Maar ik ga vanavond pas mijn haar wassen. Want daar had ik vanmorgen gewoon geen zin in. Morgen moet ik stage lopen in de spa. Maar ik sta wel met Stace en Sam. Dus dat is wel echt super gezellig. Ik hoop dat ik dan ook een beetje kan filmen. Ik hoop dat het niet zo druk is. Dan neem ik gewoon lekker mijn camera mee. En dan heb ik eigenlijk alles van school afgerond. Dus dat is echt super chill. Dan word ik dinsdag gebeld met dat ik echt officieel geslaagd ben. Dat weet ik al. Maar dan word je echt gebeld, zeg maar. Dinsdag hebben we ook de uitreiking van mijn broertje. Want die is ook geslaagd voor zijn MAVO-diploma. En dan heb ik mijn uitreiking over 2 weken. Wat zit hier nou? Kijk nou, het ziet er toch niet uit. Ik ga eventjes wat water erin doen. En dan gaan wij naar de Action. Doet het. Ik heb best wel veel lucht vanaf nog. Wij zijn terug van de Action, zoals jullie konden zien. We hebben deze. Mijn vader heeft die ook en Sam heeft een kleintje voor zijn kamer gekregen. En we zijn terug van het rijden naar Delft om te kijken wat de route is. En we gingen ook boodschappen doen. En ik heb dus deze koekjes. Echt lekker. Een bolletje. Goed bezig. Krokante graanreep cranberry. Echt lekker. Mijn vader heeft lekker pokeball gehaald. Tadaa. Ik heb het eventjes in een bak gedaan hoor. Want in die bak die je het vandaar krijgt, krijg ik het echt niet gehusseld. Dus dit ga ik nu lekker opeten. Ik neem altijd mango, krab, zalm, avocado. Zeewier zit er ook doorheen. En heel veel sojasaus. De pokeball zit al een aardig tijdje in mijn mik. Oh, ik zit zo vol nog steeds. Ik heb eventjes Olaplex in mijn haar gedaan. Ik zal het eventjes pakken. Ik heb eerst heel mijn haar nat gemaakt. En daarna heb ik deze erin gedaan. Olaplex nummer 3. Lekker overbelicht. Stelscherp. Die heb ik toen in mijn haar gedaan. Dat zit er nu in. Dat ga ik gewoon eventjes lekker laten intrekken. Ondertussen ga ik eventjes de video werken. Die maandag online moet. Want ik dacht, dan heb ik dat maar gewoon alvast gedaan. Toch? Die maandag online moet. Ja, die maandag online moet. En ik wil nog eventjes wat laten zien. Want ik had dus op United Wardrobe had ik een trui besteld. Echt fucking leuk. Die is naar binnen gekomen. Kijk even hoe leuk. Het is dus een grote blauwe oversized sweater. Het is in een maatje S, maar ja, is best wel echt heel groot. En dan heb je dit hier zo staan. Geen idee wat het betekent of waar het vandaan komt, maar ik vond het echt heel erg leuk. En dit was zeg maar gewoon zo'n United Wardrobe account, wat heel veel verschillende soorten kleding verkocht. Een soort van klein kledingboutiqueje op United Wardrobe. En ze hadden ook dus deze truien. En ook in donkerroze en in lichtroze. Maar ik vond die blauwe wel echt heel erg leuk. En op die Night Wardrobe, wat ook is binnengekomen, is dit rokje. Die had ik daar namelijk op besteld. Echt super schattig rokje. Het is oorspronkelijk een rokje van Sandro. En ik ben echt helemaal fan van het merk Sandro. Maar wat ik altijd met Sandro heb, is dat als ik zelf in de Bijenkorf kijk, zie ik niks leuks. Op de vrouwenafdeling dan. En mannenafdeling vind ik heel leuk. Vrouwenafdeling zie ik gewoon niks leuks. En dan kijk ik op United Wardrobe en ik zie super veel leuke dingen. Net zoals dus dit rokje. En ik dacht, ja, ik moet jou gewoon hebben. En hij past echt perfect. Echt perfect gewoon. Kijk hoe leuk. Het is dus blauw met wit gestreept. En dan
valt hij hier zo wat wijder uit. En ik vind hem echt heel erg leuk. En hij is hier aan de zijkant, heeft hij ook een rietje zitten. En dit is voor in de maat 1. Volgens mij is dat dus een S. Maar die dus. Ik zal hem van de week nog wel laten zien. Maar ik denk dat ik deze ga aandoen met de examenuitreiking van mijn broertje. Dat dat wel heel leuk is. Oh, en ik wil nog iets laten zien. Dat had ik ook nog niet laten zien. Even mijn gordijn omhoog. Kijk wat ook echt super lief was. Kijk, toen ik terugkwam van Center Parks, opnieuw deze bloemen voor me gekocht. Echt, ik vind ze zo, zo mooi. Echt, hoe lief. Ik vind het zo lief om bloemen te krijgen. Echt. Nieuw als je kijkt. Hint, hint. Geef vaker bloemen. Nee, ik vond het echt super lief. Toen ik thuis kwam, stond dat bosje bloemen er. Om mijn nachtkastje echt. Ik denk zo even lekker die ventilator aanzetten van de Action. Hallo? Die moet er even in. Het is vandaag zaterdag. En mijn vader heeft me net heel erg lief afgezet hier zo. Want ik moet vandaag stage lopen, maar het regent dus buiten. Ik zou eerst met de scooter gaan en dan zou ik daarna met Stees bij de Mac gaan eten. Maar het regent zo hard buiten dat mijn vader me heeft gebracht met de auto. Super lief. En ik ben nu eventjes in het lokaal, of nou, dit is zeg maar onze kantine. Ik ga het een beetje proberen uit te leggen. We hebben daar een leslokaal. Ik zal het eventjes laten zien. Hier heb je al onze kluisjes, maar die moesten we dus al leeghalen van de week. Nou, hier heb je dus ons leslokaal in de spa. Hier krijgen we gewoon praktijkles en zo. En dan heb je hier een soort van ons kleine kantine. Daar zijn ook nog kluisjes, klein keukentje. Hier is de wc. En dan hebben we verderop een stukje nog een lokaal. En daar hebben we dan les en zo. Maar hier 3 minuten verderop ongeveer zit de spa. En het hotel. En daar moeten we de stage lopen vandaag tot 7. En dit is vandaag onze laatste stage dag. Echt super chill. Maar aan de andere kant vind ik het ook wel weer jammer. Want ik vond het wel altijd super gezellig hier. Trouwens die nieuwe trui aan die ik gisteren liet zien. Hij is zo leuk. Ik wil hem ook echt nog in een ander kleurtje. Ik heb deze Alpro yoghurt meegenomen is dit volgens mij. Ja, yoghurt. Framboos met cranberries. Dan heb ik een bakje fruit van de Albert Heijn. Dan heb ik nog een bakje met kersen. Ik heb laatst ook echt verslaafd aan mijn kersen. En dan nog 2 van deze koekjes. Die ik gisteren volgens mij ook had laten zien. Zijn echt lekker. Maar goed. Je kan wel merken dat ik hier een beetje mijn verveling zit uit te zitten. Maar goed. Kijk, hoe lekker. Het is vandaag zondag. Gisteren na de spa ben ik nog even naar de McDonald's geweest. Met Stacey en Sam om daar avond te eten. En er was gisteren ook een pakketje binnengekomen van Naked. Dus dat ga ik nu even aan jullie laten zien. Oké, ik heb als eerst 2 tasjes uitgekozen. Deze is wel ietsjes groter dan ik had verwacht. Ik dacht dat het echt zo'n klein tasje was, maar op zich. Het is zo'n tas die je nu heel veel ziet. Ik heb hem ook al in het zwart met een beetje slangenprint. En nu dus deze beige. Hij is wel, zoals ik al zei, wat groter dan ik dacht. Maar ik vind hem op zich wel leuk. Dus die heb ik als eerst uitgekozen. En dan heb ik nog een tas. En dat is een hele grote strandtas. Deze vind ik heel leuk. Kijk nou. Er was nog best wel veel in volgens mij. En misschien, of nou niet misschien, ik denk wel dat het zeker is dat we nog een beetje naar Italië gaan. Want mijn vader en mijn broertje die gaan naar Italië. En die hadden zeg maar zo'n soort huisje, zo'n bungalow huisje gehuurd op de camping. En dat is voor 4 personen. Dus als het goed is gaan Miel en ik daar een paar dagen langs. Maar ik kan natuurlijk niet te lang, want ik heb die nagelcursus die ik ga volgen. Dus dan gaan we waarschijnlijk van maandagavond tot zondagavond. Omdat ik maandag overdag dus die cursus heb. Maar dan ga ik sowieso deze tas meenemen. Oké, dat waren 2 tassen. Nu heb ik alleen nog maar kleding. Allereerst een jumpsuitje. In een beetje een beige kleur. En ik had deze toen bij Rosa gezien. En ik wilde hem toen eigenlijk zelf bestellen. Maar ik heb hem nu uitgekozen deze keer. Het is dus een beetje een satijnachtig. Nou, het is niet echt satijn denk ik. Maar een beetje zo'n soort stofje in een jumpsuit vorm. En dan ziet het er nu echt heel lomp uit. Maar je kan hier in het midden kan je hem zo strak trekken. Dus dan krijg je een beetje figuur erin en zo. En deze heb ik in een maatje 34. Ik zal het straks ook wel eventjes allemaal aantrekken en passen en zo. Dan een zwart topje. En deze heb ik ook in een maatje 34. En dit is zo'n crop top off the shoulder top. Deze met van die grote soort van ballonmouwen noem je dat volgens mij. Die leek me wel heel erg leuk voor op een high-waisted broek of zo. Leuke spijkerbroek. Dus deze. En die heb ik ook in een maatje 34. Dan een jurkje. Ik ben heel benieuwd hoe die is in het echt.
Deze heb ik ook weer in een maatje 34. Oh, hij heeft wel schoudervulling. Dat vind ik wel echt heel lelijk. Maar dat kan je er op zich wel uitknippen. Jurkje. Hij heeft een V-hals. Hij is wit met zwarte stipjes. En verder zit hij volgens mij gewoon helemaal strak aangesloten. Oh, die vind ik wel heel mooi. Maar die schoudervulling ga ik er denk ik wel uithalen. Want dat vind ik altijd wel echt heel erg lelijk staan. Maar misschien dat het nu wel leuk staat. Geen idee. Dan heb ik nog een blazer. En ik heb dus helemaal geen blazers of iets. Maar ik zag deze en ik dacht, oh, die vind ik op zich wel leuk. Ik weet ook niet hoe het bij mij staat. Omdat ik dus eigenlijk nog nooit een blazer heb aangehad. Maar ik heb dus ook weer een maatje... Oh, die ziet er al heel groot uit. Oh, deze ook. Een maatje 34. Maar kijk even hoe groot. Maar op zich, zeg maar, als een overzees blazer is dat wel leuk. Ook deze heeft weer schoudervullingen. En hier kan je het er niet uithalen, want het zit echt onder die stof. Dus ik hoop dat het niet heel erg opvalt. Maar die in ieder geval. En dan nog als laatste heb ik nog zo'n soort kanten jurkje voor over je bikini heen. Zo'n soort, noem je dat maar, zo'n kimono of zo'n cover-up of zoiets. Die is dus helemaal van kant en die komt helemaal tot aan de grond. En aan de voorkant heb je dan ook nog zo'n centuurtje om het ja, in je middel strakker mee te maken. En deze heb ik ook denk ik in een 34. Ja, deze heb ik ook. In de 34. Dus dat zal ik zo meteen eventjes allemaal passen en aan jullie laten zien. Maar nu ga ik eerst eventjes een beetje mijn kamer opruimen. Want ja, dat mag wel gebeuren. En dan ga ik daarna eventjes die dingetjes passen en aan jullie laten zien. Oh, en ik heb trouwens ook een kortingscode. Deze video komt op vrijdag online. Dus ik zal proberen te zorgen dat die kortingscode ook voor vrijdag geldig is. Maar die zal in de beschrijving staan. Dit is die zwarte top. En hij zit dus echt mega lekker. Er zit een soort van onderlaagje nog op ofzo. Het is dus niet alleen dit. Maar hieronder zit nog een laagje. En die is echt heel erg lekker zacht. En zit heel lekker. En ook als je je arm omhoog doet. Hij blijft gewoon zitten, zeg maar, die band. Hij gaat niet naar boven schieten. Kijk, je kan hem ook nog zo dragen eventueel als je zou willen. Zo met die bandjes omhoog. Maar ik vind hem leuker als je hem zo... Of shoulder draagt. Dus die. Oké, dit is dat witte jurkje. Maar hij is wel een beetje te groot denk ik of zo. Kijk, die V-hals die valt ook echt heel laag. Ik heb een bralet hieronder aan. En die zie je gewoon zitten. En hij is gewoon best wel groot. Maar anders had ik hem wel leuk gevonden. Maar hij had gewoon een maatje kleiner gemoeten denk ik. Maar op zich. Misschien als ik hem hier gewoon zo laat vastzetten. Ik weet niet of dat mooi wordt. Oké, dit is die witte blazer. En ik voel me echt een beetje een dokters... wijfje of zo. Ja, ik heb dus nog nooit een blazer aangehad of gedragen. Maar volgens mij is dit dus wel een mooie en goede blazer. Voor wat ik, hoe heet dat, altijd bij Rosa zie. Rosa, daar weet ik alles van blazers. Volgens mij is die wel mooi verder. Alleen het is eventjes een beetje wennen bij mezelf. En hij heeft natuurlijk die schoudervulling. En dat vind ik gewoon niet zo. Kijk, ik word er echt zo'n brede tring van. Maar, nou, ik kan het er dus niet uithalen. Maar op zich, ja, volgens mij is dit wel een leuke blazer. En als ik hem niet ga dragen, dan geef ik hem gewoon lekker aan Rosa. Want dit is dat jumpsuitje. En die vind ik wel echt heel erg schattig. Gewoon lekker ook voor op vakantie en zo. En je hebt hier dus van die drukknoopjes. Waardoor je hem dus vast kan maken. Dat is wel echt heel erg chill. En daar zitten ook zakjes in. En ja, deze vind ik echt heel erg leuk. En dit is die kimono. Ja, ik weet eventjes niet zo goed hoe ik hem anders moet laten zien. Maar kijk even hoe geweldig deze is. Voor over je bikini heen. En dan heb je hier, wat ik al zei... Zo'n touwtje dat je nog vast kan maken zo in je middel. Maar ook voor een festival is dit echt heel erg leuk. Met een leuk shortje eronder of zo. Je mouwen zijn wel een beetje lang. Maar niet vervelend lang of zo. Heel leuk. Ik heb eventjes lekker gedoucht en lig nu in mijn bed. Ik zal eventjes dat blaasding uitzetten. Anders horen jullie me niet. Voor de rest ga ik eigenlijk vandaag niet zo heel veel doen. Ik ga morgen beginnen met die nagelcursus. Daar ben ik wel een klein beetje zenuwachtig voor. Maar dat is op zich ook wel logisch, denk ik. Hoop ik. Maar voor de rest ben ik gewoon lekker filmpjes aan het kijken. Ik ga zo meteen alvast mijn weekvlog online zetten die morgen online moet komen. Mio en mijn vader zijn beneden familie 1 aan het kijken. Dus ik zit ook gewoon lekker filmpjes te kijken in mijn kamer. Ik heb dus echt een nieuwe verslaving. En dat is kersen. Ik vind kersen zo lekker. Ik zit het afgelopen. Het is dag nummer 3. Afgelopen 3 dagen alleen maar te eten. Echt. Nou, wat mooi. Heb je goed opgehangen, Miu? Het is nu al een paar dagen later, maar ik dacht misschien is het nog wel leuk om even goed het eindresultaat van mijn muur te laten zien.
Het was een beetje impulsief. Ik had die plank al best wel lang staan. Die wilde ik al best wel lang ophangen. En zondagavond zei Mie opeens, kom, we gaan even die plank ophangen. Dus ik zal het eventjes laten zien. Die plank is van de IKEA en die posters zijn van de Senio. En deze heb ik ook gelijk opgehangen. Die had ik al best wel lang. Of nou, best wel lang, 2 weken of zo. Maar die hing hier. Maar die heb ik nu ook hiernaast gehangen. Vind ik wel leuk. En die is van Camels & Co. En de rest is allemaal IKEA en de Senio. Maar ik dacht, ja, ik vind het wel leuk zo. Een beetje opvulling op die witte muur. Maar ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze weekendvlog. Ik hoop dat die weer een beetje leuk was. En een beetje interessant. En dan hoop ik jullie in de volgende weekvlog weer te zien.